onderweg? We zijn heerlijk onderweg. Best wel zwaar. Het is best wel warm. 22 graden, maar De zon. als je zo naar boven loopt dan voelt het wel eens 30. Maar het is een hele mooie route. Het is Echt een avontuur. mooi uitzicht. Lekker rustig. Wel rustig, maar best wel een beetje klimmen en klauteren. Maar dat maakt het ook wel weer leuk. Zeker. Ja, En, we hebben nog denk 4 kilometer te gaan nu. 4,5. ik ga kijken. Dan zijn wij... We hebben er nu 2,5 kilometer op zitten. En we moeten nog 1 uur en 56 minuten. Ja, dus we moeten nog 4,5 kilometer. Oh. Dus wij gaan Hey, verder. Doei, doei. Schaduw, eindelijk. Heerlijk. Lekker hè? Ja, dat is ook zo. Nou, lekker kiezelpad. Ja, we zien wat het gaat. Grote kiezels. You reach Puerto del Pino. Waar gaan wij vandaag heen? Wij gaan naar Ronda. We zijn onderweg en we hebben nog 4 kilometer te gaan. Een bordje Ronda, toevallig. Als het goed is zien wij voor ons Ronda. Film. Ongeveer een uurtje van beneden naar boven. Yes, een hele mooie route. Prachtige route. Ik denk dat we inmiddels zo'n 50 tot 80 bochtjes hebben gehad. Het is niet recht door recht aan. Dus, Maar we mogen niet klagen, dat doen we ook zeker niet. Kijk, de lucht is gewoon strak blauw. De inhoud, het is vandaag prachtig wandelweer.
muchas gracias. Para ver más o menos lo mismo. Bueno, sí, desde ahí se ve más abajo. Aquí no vemos abajo porque si no lo imploro. Si te vayas arriba, lo verás. Tú puedes bajar. Pasamos el puente. I need a bit where? Baño de la hedionda. Pues la que sale del coco. Yeah, you know what pause? If you Goed? Gaat supergoed. Mooi. Het is wel een beetje warm. We gaan naar Punto Nuevo. Daar lopen we nu naartoe. Om even wat droneshots te maken van de kloof. Nou, Ja. is het net even wat rustiger. Tenminste, Dat hopen we. Er lopen wel wat mensen met ons mee. Voelstemperatuur op dit moment, nou, tussen de 30, 35 graden denk ik wel. Dus ik heb eens wat t-shirt aan. Geeft niks. Het is hier echt ontzettend mooi. Ja, het is hier echt... Even een shot van het uitzicht vanaf hier. Geen straf om hier te lopen. Een stukje naar beneden.